Hey yo YouTube, het is bijna 1 uur 's nachts hier in Bilze. Ja, ik ben weer in mijn bad geweest en ken je dat gevoel als je lekker in dat warme water ligt van je bad en je dus eventjes de tijd uit het oog verliest? Ja, dan kan het snel 1 uur worden. YouTube, er moet mij eventjes iets van mijn hart, dat ik las op Facebook. Blijkbaar is er in Hasselt een mama van een meisje of een jongetje met autisme, dat een regenboogarmband op haar arm droeg, om haar kindje met autisme te steunen. Dus totaal niet waar die regenboogarmband eigenlijk voor staat, maar eigenlijk ook wel. En zij kreeg daardoor slaag of zoiets in Hasselt. Iemand heeft haar geslaan. Dat vind ik dus not done. Ik hoop dan ook dat de daders gepakt worden en zwaar gestraft worden. En dat ondanks alles het kindje met autisme waarvoor die mama dat had gedaan, niet te zwaar aangedaan is van de hele situatie. Want zeg nu zelf, in wat voor een wereld leven wij? Als zulke dingen tolereerbaar moeten zijn. Als je niet eens meer op straat jezelf kunt zijn. Zonder dat er met het vingertje gewezen wordt. Of dat er jouw slaag wordt gegeven of zo. In wat voor een wereld leven wij dan? We kunnen beter in love, peace en hope samenleven. Zeg nu zelf, is dat niet beter? YouTube. Ik ben vandaag naar het werk geweest. Het was weer donderdag vandaag en op donderdag kan ik dan weer langer uitslapen. Omdat papa mij altijd brengt om 8:30 's morgens. En ik werk op donderdag altijd in Kiewit. In de Borgraaf in Kiewit. Op Covida, wat vroeger Tivona heette. Ik werk daar in een groep die de pakploeg heet. En vandaag, voormiddag, zijn we naar de IKEA geweest in Hasselt. Om eerlijk te zijn, YouTube, de IKEA in Hasselt, daar ben ik sinds dat het daar staat nog nooit geweest. Dus het was vandaag de eerste keer voor mij. Maar het was wel superleuk, want daarna zijn we daarboven, waar je kan eten en drinken, zijn we iets gaan drinken en met een gebakje erbij. Met de gasten en de begeleidster erbij. Het was wel leuk om te doen. Daarna zijn we met het busje terug naar Kiewit gegaan, naar de Borgraaf, om te eten. Het was vandaag mijn lievelingssoep. Tomatensoep met balletjes. Wat het daarna was, weet ik niet meer goed. Maar daarna, namiddag, konden we met twee werkjes bezig zijn. Ofwel zoiets wat ik al had gedaan in de pakploeg. Zo, je kent dat wel van die ballen wat in een cyclepot worden. Wat je uit een cyclepot kan halen.
En waar zo'n speelgoedje in zit. Maar in dit geval zijn dat ballen die uit een Lunapark attractie worden gehaald met een speelgoedje erin. Die balletjes moesten dan gevuld worden en toegemaakt worden en zo, met een papiertje erbij en zo. Wel nu, dat leek mij wel superleuk werk, maar dat heb ik vandaag niet gedaan. Wat heb ik vandaag wel gedaan? De tweede keuze die we konden doen, en dat was dus foldertjes plooien. Foldertjes die dus naar een drankenspecialist of soort van Carrefour of zo gaat. Ik weet niet juist waar het naartoe gaat, maar het was wel superleuk om te doen. Ik moest dan die foldertjes plooien en een collega moest dan die foldertjes in enveloppen doen en de enveloppen toedoen. Dat was superleuk om te doen. YouTube. Daarna ben ik terug naar huis gegaan. En om te eten thuis. We hebben thuis heerlijke lasagne gegeten. Daarna zijn we helaas een kruisje moeten gaan geven. Omdat mijn nicht, haar opa, gestorven is. En daarna zijn we nog op bezoek geweest bij iemand. En daarna dus kwam ik thuis aan om eindelijk mijn bad te kunnen nemen. En zo is het dus gekomen dat ik denk zo tegen 8:30 zo in de avond of 9:00 in de avond, dat we pas thuis waren en ik mijn bad kon laten lopen, om dan daarna in bad te gaan liggen. En zo is het dus gekomen dat het nu 1:00 is, of misschien iets na 1:00 ondertussen. Wacht even kijken. 1:00 stipt. 8:58 om precies te zijn. En dus, YouTube, jullie zien het al. Jullie zien het al. Ik heb mijn pyjama aan. Dus YouTube. Dat betekent dat ik nu ga slapen. Slaap wel iedereen. Einde vlog. Peace out. Mic drop.